We hebben een cent, dat is onze trots, maar we geven het aan de Pruisen. Wir haben keine Kohlen und auch keine Lust für een hogere Reckening Süß. Het maakt hem niks uit, het kan hem niks schelen, zolang er maar gaat te zoeken. En het liefst heel veel. Zonne-energiebaas, die wilt meer ping-ping, zodat er nog meer kind komt. Maar loester voor die 9 miljard willen wij gaan niet gewoon kroegen. Het maakt hem niks uit.